Kijk, dit is onze uitzicht. Mede daarom hebben wij het ook gekocht in 2005. Afgelopen zondag kwamen wij thuis met vakantie. En toen hadden wij een brief ontvangen van de gemeente. En tot onze ontsteltenis willen ze deze brug weg gaan halen en daar een duiker voor neer gaan plaatsen. Nou, dat is bizar. Na meerdere mailwisselingen met de gemeente krijgt Evelien een voorbeeld toegestuurd van de duiker die de huidige brug zou moeten vervangen. Dit is wat ze hier willen gaan plaatsen. Er wordt gesproken in de brief dat er een klein stukje vaarwater zal worden niet meer bereikbaar zijn. Maar we hebben hier drie buren die daar hun boten hebben liggen. Waar moeten die naartoe? Dat de brief verstuurd is 's morgens, kregen wij dit op het onderwerp op de agenda en hebben wij daar geld voor vrijgemaakt, zonder dat we precies de achtergrond ervan wisten. 100.000 euro is er aangevraagd voor het vervangen van de brug. Hierover heeft het CDA per brief vragen gesteld aan het college. Ik heb 4 vragen gesteld, onder andere over de financiering, wat het zou kosten als de brug gerenoveerd wordt, zeg maar, opgeknapt. En nu ligt er dus een voorstel om het te vervangen door een duiker. En ik wilde ook graag weten waarom daarvoor gekozen is. Of er alleen een financiële grondslag achter zit of dat er nog meer aan de hand is. De bruggen die horen bij Opperdoes. Opperdoes ligt hoog. Het hele dorp bestaat uit bruggen. En dat is juist het karakteristieke wat we hebben in ons dorp. Je krijgt een vorm van kwaadheid krijgen in dat je denkt van hoe halen ze het in hun hoofd. Omdat het Hoogheemraadschap de mogelijke oplossing heeft goedgekeurd, vrezen de bewoners dat het plan doorgaat. Aankomende woensdag vindt er een gesprek plaats met de gemeente. Laat het alsjeblieft dit niet gebeuren. Dus met z'n allen gaan we er tegenaan.